Ilja Goets, jeugddijkgraaf. Ja, dat klopt. En ik ben ook nog jeugdbestuurder van Waterschap Amaas. Heel enthousiast ook. Zeker. Ik vind het heel leuk om hier ook aanwezig te zijn vandaag. En nu heb jij voor vandaag een interview gehad met de minister. Hoe was dat? Ja, het was een hele leuke ervaring om de minister te mogen interviewen. Ik had zelf nog nooit natuurlijk ontmoet. Hij is na een paar maanden minister van Infrastructuur en Waterstaat. Maar ik vond het heel bijzonder om op zijn kantoor langs te komen en dan daar te zijn. Dus ik vond het heel leuk om te doen. En wat heb je me gevraagd en wat was zijn antwoord? Nou, ik had hem gevraagd wat zijn thema's, wat hem trekt om infrastructuur en waterstaat te doen. En voor de rest ging het over wat hij van een rioolwaterzuivering wist. Hij was er zelf nog nooit geweest, dus dat vond ik wel dat er nog een puntje van verbetering zat dat hij er nog een keertje langskomt. En hoe hij ziet wat de komende jaren, wat hij als minister wil bereiken op het gebied van infrastructuur en natuurlijk wat belangrijk maar hier de waterstaat. En wat zijn je eigen plannen voor de toekomst? Nou, als jeugddijkgraaf, ik ben nu nog een jaartje jeugddijkgraaf en ik ben nu met het jeugdwaterschap bezig voor een inwerkprogramma. En we zijn een challenge bezig om te organiseren. Bij AMA's zijn we bezig om de stages te verbeteren bij het waterschap. Dus we hebben nog heel veel ideeën. We hebben ook voortaan een nieuwsbrief bij het jeugdwaterschap. Dus we zijn met heel veel ideeën en plannen bezig. Dus om uiteindelijk door meer jongeren te betrekken bij het waterschap. Nou, daar wens ik je heel veel succes mee. Dank u wel.